I have to get used to the guess that it's here with the thumb, so I don't understand. No, but it's really good. Cool. We zijn in Cypress Hills bij die meneer die daar bij Jennifer staat. We zijn hier bij een bed and breakfast. In dit huis heeft hij een bed and breakfast. En dit land hoort erbij. Een paar huisjes, daar heeft hij zijn kaasmakerij in. Hij heeft een kerk hier naartoe verplaatst, verhuisd. En daar zit nu een klein theater in. Een barn. Dit is onze grote vriend, Ezel. Jack heet hij, geloof ik. En dan daar heeft hij koeien. Nou, dat kun je niet zo goed zien. Hij heeft ook een paard. Staat daar. En heel mooi in een vallei. Daar heb je nog meer guest rooms. En de kat is er ook. En Taffy is daar foto's aan het nemen van de hond. Die heel erg waakzaam is over zijn stukje kaas die hij bij zich heeft. Dat schijnt dé manier te zijn om foto's te maken van een... Ja, je moet ze zo zien, ze worden echt mooi. Wij zijn in zuidwesten Saskatchewan en wij rijden nu in een kleine pick-up truck. Als je kan zien zitten we er allemaal in gepropt. En we rijden door de velden waar de koeien zijn en zo'n, what do you call it, a river? No, Kreekje. Toch? Ja. En een bron. En ja, het is hartstikke mooi. En we gaan nu op weg naar de Texas Longhorn, omdat ik die heel graag een keer in het echt wil zien. En wat zijn Texas Longhorns? Nou, dat zijn van die gasten met onwijze horens. Koeien. Die gasten. En in Nederland heb ik die nog nooit in het echt gezien. Volgens mij hebben we ze ook niet in Nederland. Ja, dit kun je niet met een Volkswagen Golf doen. Nee, absoluut niet. Ja, ik zie het. Het is maar goed dat we Jim hebben hier om ons dit er allemaal te laten zien. Want hier zouden we nooit alleen zijn gekomen. She said it was good that we have Jim to show us around. Otherwise we would never seen this. No. Schoolbus. So I'm very happy. Yes, you're happy. Happy too, ja. Nee, maar ik heb altijd al in een Amerikaanse schoolbus, dit is dan een Canadese schoolbus. Het ziet er precies hetzelfde uit, dus ik vind het prima. Had ik altijd al een keer in willen zitten, dus nu is het moment. Nou is the moment. Ja. Dan gaan we weer rijden. So I'm content. Do you say content?